Meneer Jacques Lament, u bent historicus en in het kader van Sittard 750 jaar stad bent u momenteel nauw betrokken bij de historische tentoonstelling die gehouden zal worden in het Kritsraadhuis. In Sittard hebt u reeds enkele malen lezingen gehouden over de Joodse gemeenschap in Limburg en over dit onderwerp zijn enkele werken van uw hand verschenen. Welkom in de studio van de lokale omroep Sittard en in het bijzonder in deze uitzending van Hier en Daar. Meneer Lament, we spraken over de Joden. Sinds eeuwen een immigrantengemeenschap in Nederland. En de immigratie zal in deze uitzending centraal staan, te meer daar het Sittard-stadrecht dat 750 jaar geleden door de jonge graaf Walram aan Sittard werd geschonken, al melding maakt van immigranten. Het spreekt over de vrijheid voor allen die ons gezag onderhorig zijn, zowel ingezetenen als immigranten. Meneer Lemmens, maar voordat we aan het historisch overzicht over de immigratie in Nederland beginnen, wou ik u vragen in uw hoedanigheid als historicus om eerst in het kort het nut van historische feiten naar voren te brengen. Wat is de rol van de geschiedenis? De rol van de geschiedenis, dat is een immens groot gebied. Geschiedenis, dat is een oceaan vol met vissen. Dus je moet de vraag specificeren, je moet precies weten welke vraag je stelt en dan kan geschiedenis je een antwoord geven. Dus met betrekking tot het verschijnsel migratie kan geschiedenis dit verschijnsel in een historisch perspectief plaatsen, waardoor het duidelijk wordt dat onze massale naoorlogse immigratie niet uniek is. En daarnaast kan geschiedenis ons leren onze befaamde vaderlandse tolerantie tot juiste proporties terug te brengen. Ja. Dus voor u twee dingen eigenlijk, dat het niet nieuw is en de tolerantie in Nederland. Ja. Ja. De naoorlogse immigratie die is erg groot in vergelijking met de periode 1800-1950. Maar die is niet zo overdreven als je gaat kijken naar een wat verder terugliggende periode, de periode 1600-1800. Toen waren de nieuwkomers ruim 10% van de totale Nederlandse bevolking. En tolerantie, daar kunnen we dan ook gaan relativeren, want die beperkte zich in het Nederlandse verleden vooral tot het gebied van de religie, maar geenszins tot de terreinen politiek, economisch en sociale vlakken. Dus met het moderne begrip tolerantie, waarmee we dus het accepteren van het anders zijn bedoelen, had het de befaamde Nederlandse tolerantie weinig te doen. Ja. En u sprak zelf al over een periode en daar wilde ik even op terugkomen, want de immigratie naar Nederland is te verdelen in twee periodes. En schematisch begon de eerste periode aan het einde van de 16e eeuw tot aan het begin van de 18e eeuw. En in die tijd, zoals u aanhaalde, was de immigratie groot, u sprak over 10%. En de tweede periode, die geldt dus eigenlijk van na de Tweede Wereldoorlog. De eerste golf, in deze eerste historische periode, waren de immigranten uit Vlaanderen, Brabant en Walen. Immigranten dus uit de zuidelijke Nederlanden naar de noordelijke Nederlanden. Wat waren de oorzaken van deze immigratie? Het had alles te maken met de opstand van de Nederlandse gewesten tegen Spanje. En die 80-jarige oorlog die had vooral te doen met ontevredenheid ten opzichte van het centraal Spaans gezag van Karel V en zijn zoon Philips II. En dat betrof met name de hoge belastingen, aantasting van de zelfstandigheid van de afzonderlijke gewesten en de onderdrukking van kritische geluiden tegen de katholieke kerk, de toenmalige staatskerk. Protestantisme werd door de Spanjaarden niet geaccepteerd, niet getolereerd. Zou in die zin ook gesproken kunnen worden over binnenlandse immigratie, omdat het één rijk was. Karel V regeerde daarover, het was een staatskerk, of mag dit toch niet zo gezien worden? Jawel, het was feitelijk een burgeroorlog. De voorheen verenigde 17 provinciën, die werden gesplitst in een noordelijk deel. Daar ontstond de Republiek der 7 Verenigde Nederlanden en in een zuidelijk deel. Het Spaanse Nederlanden. En de immigranten dus die door ontevredenheid gingen immigreren. Hoe werden deze in de noordelijke Nederlanden ontvangen? Vrij goed. U moet bedenken, in deze periode was er een enorme bloei in
de gewesten Holland en Zeeland. Een expanderende economie. En de mensen die kwamen, dat waren vakmensen. Die kon men heel goed gebruiken. En bovendien waren het vaak geloofsgenoten. Protestantse vluchtelingen. Het waren dus geloofsgenoten en vooral omdat u in het begin sprak over de rol van de geschiedenis en aanhaalde de tolerantie, mag dan verondersteld worden dat er geen vooroordelen waren tegen deze immigranten? Dat kunt u zo stellen. De vooroordelen bij deze groep immigranten was nauwelijks aanwezig. Ze kwamen in een goede tijd en ze waren geen onderscheid te maken op uiterlijkheid of religie. Dus dat waren allemaal pluspunten, zodat ze zich makkelijk konden integreren in de Nederlandse samenleving. En ook waar u over sprak, over de bloei, dat het een periode was van bloei. Ja. Ja. En dan de tweede stroom van immigranten naar de Nederlanden, ja, toen eigenlijk al de Republiek der Zeven Verenigde Provinciën, begon omstreeks jaar 1680. En deze beweging vond haar oorsprong in Frankrijk, waar de vervolging van de protestanten of de Hugenoten ernstige gevolgen had aangenomen. Waarom werden de Hugenoten in Frankrijk vervolgd? Er waren dus voorheen in Frankrijk door het sterk centrale gezag waren er afspraken gemaakt tussen katholieken en protestanten. Katholicisme was in Frankrijk de staatsgodsdienst. Maar toen Lodewijk XIV aan de macht kwam, herriep hij de eerder gegarandeerde rechten voor de protestanten. Het edict van Nantes in 1685 betekende vervolging en dus de uittocht van een zeer grote groep protestanten, de zogenaamde Hugenoten. Een groep van ongeveer 200.000 mensen, waarvan ongeveer 70.000 naar de noordelijke Nederlanden kwam. En werden zij hier goed ontvangen? Ja, dat is hetzelfde verhaal. Het waren dus geloofsgenoten en de economie was nog steeds expanderend. Ja. En dus hun inbreng ook in de economie, bracht dus ook iets in deze economie? Ja, zeker. Ja. De Hugenoten die waren met name gespecialiseerd in de textielnijverheid en de hoedenmakerij. Mm-hmm. En u haalde juist ook aan, toen we spraken over de eerste golf, de immigranten uit de zuidelijke Nederlanden. Het waren geloofsgenoten en het was een tijd dat de economie bloeide. De vooroordelen waren dus minder. Gold dit ook voor de Hugenoten die uit Frankrijk kwamen? Ja, voor die mensen die in de eerste periode kwamen zonder meer. De economie was dus nog steeds expanderend. Maar de mensen die later kwamen en vaak ook wat armer waren, daar waren die in eerste instantie bijzondere voorrechten die men had verkregen in de steden Amsterdam, zoals gratis burgerrecht en vrijdom van belastingen. Dat gold voor de mensen die in de latere periode kwamen niet meer. Mm-hmm. Dus toen werd de integratie een stuk moeilijker gemaakt. Ja. Dus toen was het niet meer de tolerantie enkel ten aanzien van de godsdienst, maar ook economische aspecten begonnen een rol te spelen. Ja. Voor de Nederlanden is het duidelijk in die periode, het was op religieus gebied een vrije haven. Want ook in de 17e en de 18e eeuw werden nog andere protestante sectes tijdelijk opgevangen. Zoals Poolse Socianen of de Engelse Puritijnen en Kwekers. Denk aan de Founding Fathers, die met de Mayflower naar de Verenigde Staten vertrokken. En ook onder leiding van Comenië, Boheemse en Moravische broeders uit Tsjechoslowakije, die hier tijdelijk onderdak vonden. Dan is een derde groep eigenlijk, hoewel we daar niet kunnen spreken over een golf immigrant, dat waren de zigeuners. En werden zij ik weet niet, werden ze op dezelfde manier ontvangen als de Hugenoten. Maar misschien kunt u eerst even zeggen, wie waren eigenlijk de zigeuners? Nou, de zigeuners die zijn oorspronkelijk afkomstig uit India, waar ze dus oorspronkelijk in een aparte groep vormden buiten het kastensysteem. Maar die zigeuners zijn niet echt immigranten. Het waren dus mensen die heel tijdelijk en sporadisch in de Nederlanden vertoefden. Maar die waren dus, het typische van hun cultuur is dat het nomaden waren, voortdurend op doortocht. En die dus al rondtrekkende als ketellapper of als paardenhandelaar de kost verdienden. Maar het verschil met de Hugenoten is dus duidelijk dat ze niet verdreven werden omwille van hun geloof. De zigeuners die passen zich in de regel aan hun omgeving. Maar hun probleem was dat ze toch door een nomadisch bestaan
als vreemdelingen werden gezien en als weinig betrouwbaar. En ook hun uiterlijk was een probleem. Ze waren als vreemdelingen herkenbaar. Dat maakte het allemaal moeilijker. Ja. Mhm. En daarbij dus eigenlijk dat ze rondtrekkend waren en zonder vaste woon- en verblijfplaats eigenlijk. Maar in het begin werden ze goed ontvangen, want ze hadden aanbevelingsbrieven van de Duitse keizer Sigismund en van Paus Martinus V. Is hier dat ze in het begin toch goed ontvangen werden? En is daar een verklaring voor? Nou, ze werden goed ontvangen als men dus behoefte had op dat moment aan de producten en de beroepen die de zigeuners aanboden. Maar het heeft veel te maken met de economische omstandigheid van een bepaalde stad of streek of land. Als die goed waren, dan waren ze welkom. Maar waren die slecht, dan waren ze minder welkom. En dat het feit dat ze dus aanbevelingsbrieven bij zich hadden, dat had dus te maken met het reizen in die tijd was zeer onveilig. De brief van de paus, die zigeuners waren katholiek. Het feit dat ze zo'n brief bij hen hadden, betekende dat ze wat beter en geloofwaardiger overkwamen. En hetzelfde geldt feitelijk ook voor die brief van de Duitse keizer. Ook hier, door hun rondtrekkende bestaan, moesten vele tolplaatsen passeren. Door zo'n brief ging zo'n passage makkelijker. Maar voor zo'n brief moesten die zigeuners betalen. Die kregen ze niet gratis. Dus het was eigenlijk zo'n aanbevelingsbrief kon je eigenlijk zien als ook handelslieden die ook onder bescherming van een heer reisden en dan ook een aanbevelingsbrief bij zich hadden. Precies, de mensen die in de middeleeuwen in steden woonden, die hadden die burgerbrief en die brief die maakte het hun ook makkelijker om te reizen. Maar die zigeuners die hadden geen vaste woonplaats, dus die hadden ook geen burgerbrief. Ja. Dus ze moesten zich wat anders verzinnen. En dan, omdat u zelf sprak ook over, het was afhankelijk of ze welkom waren van de economische situatie, maar naderhand eigenlijk in de 16e eeuw zijn het eigenlijk toch alleen nog maar vooroordelen die tegen zigeuners gebruikt worden. Waardoor komt deze echt misschien een beetje, als ik het zo mag noemen, een radicale verandering? Is daar een aanwijzing voor? Nou, dat zou ik niet zo kunnen zeggen of dat een radicale verandering is. Dat waag ik ook te betwijfelen of dat zo is. Zoals gezegd, het was heel erg afhankelijk hoe de economische omstandigheid in zo'n streek was in een bepaalde tijd. En dat bepaalde of men de zigeuners welkom heette of niet. Dus er is niet eigenlijk echt dat er een splitsing is in de houding ten opzichte van... Denk ik niet. Nee, maar de vooroordelen, die waren er natuurlijk wel. Ja, en die hebben er eigenlijk vanaf die waren er permanent. Ja. Ze werden dus door een nomadisch bestaan, door een huidskleur en door hun marginale beroepen, dat lokte vooroordelen, verachting en wantrouwen op. Dus dat bleef, maar het feit of ze dus wel toegelaten werden of welkom waren, dat was dus afhankelijk of men hen nodig had op dat moment, ja of nee. Ja, en dan een vierde stroom van immigranten naar de Republiek in deze eerste historische periode waren de Joodse immigranten. En deze stroom valt te verdelen in twee groepen. Kunt u daar iets over vertellen, over deze indeling? Ja, de eerste groep Joden die naar de Nederlanden kwam, dat waren de Portugese Joden. Oorspronkelijk afkomstig uit Spanje, verdreven daar in 1492. Een deel van die mensen vertrok toen naar Portugal. Spanjaarden die namen ook Portugal in. Katholicisme was staatsgodsdienst, moesten zich bekeren of vertrekken. En dat deden ze. Sommigen bekeerden zich, werden schijnkatholiek. En anderen vertrokken naar de zuidelijke Nederlanden of naar Engeland. De inquisitie die bleef hen toch vervolgen. Hun ware katholieke geloof, dat werd getoetst. En voor sommigen werd het te heet onder de voeten en vertrokken uiteindelijk alsnog. En doordat de Spanjaarden uiteindelijk ook in de zuidelijke Nederlanden de macht in handen kregen en daar ook katholicisme staatsgodsdienst werd, vertrok een hele grote groep Joden uit die zuidelijke Nederlanden naar de noordelijke Nederlanden. En daarnaast heb je dus de Poolse en Duitse Joden die dus even na 1600 uit deze gebieden vertrokken vanwege oorlogssituaties en vervolgingen, pogroms.
economisch gezien, omdat we ook over het economische aspect gesproken hadden, bij de andere immigranten, zat er een economisch verschil tussen beide groepen, dus de Joden uit Duitsland, Polen, en die dus van oorsprong uit Spanje, Portugal afkomstig waren. Ja, heel duidelijk. De Portugese Joden die waren in het algemeen wat van rijkere komaf, die hadden ook internationale contacten. En die uit Duitsland en Polen, dat waren toch veelal ook arme stakkers. En bovendien is het zo dat die groepen getalsmatig nogal verschilden. Die Portugese Joden, dat waren niet zoveel mensen. Dan spreken we over een enkele duizenden. 2.000, 3.000. Maar die uit Polen, Duitsland, dat zijn er dan in de periode 1650 10.000. En de mensen die dan daarna naar de Nederlanden komen in de loop van de 17e en de 18e eeuw, dat zijn ook de meeste mensen uit Duitsland en Polen. Ja. 19 was het de Joden officieel van staatswege vergund om zich in de republiek te vestigen en hier vrijelijk hun godsdienst uit te oefenen. Betekende dat ook burgerrechten voor de Joden? Nee, zeker niet. Die Joden die werden toch gezien als een aparte natie. Het waren vreemdelingen met een eigen religie. Die werden getolereerd omdat ze een bijdrage leverden aan de Nederlandse economie. De koopmansgeest die won het van de dominee, heel duidelijk. Maar daar beperkt het zich ook tot het religieuze vlak. Maar op politiek gebied, sociaal en economisch gebied werden ze buitengesloten. Ja. En het is ook nog eens zo, het is dus zeker niet zo dat ze overal in Nederland werden toegelaten. Het was namelijk zo dat de steden bepaalden of men Joden toeliet, ja of nee. Dus dat leidt tot de vreemde situatie dat er in Amsterdam Joden massaal zich konden huisvestigen, maar in Utrecht, Bisschopstad, Maastricht. Vergund om zich in de republiek te vestigen en hier vrijelijk hun godsdienst uit te oefenen. Betekende dat ook burgerrechten voor de Joden? Nee, zeker niet. Die Joden die werden toch gezien als een aparte natie. Het waren vreemdelingen met een eigen religie. Die werden getolereerd omdat ze een bijdrage leverden aan de Nederlandse economie. De koopmansgeest die won het van de dominee, heel duidelijk. Maar daar beperkt het zich ook tot het religieuze vlak. Maar op politiek gebied, sociaal en economisch gebied werden ze buitengesloten. Ja. En het is ook nog eens zo, het is dus zeker niet zo dat ze overal in Nederland werden toegelaten. Het was namelijk zo dat de steden bepaalden of men Joden toeliet, ja of nee. Dus dat leidt tot de vreemde situatie dat er in Amsterdam Joden massaal zich konden huisvestigen, maar in Utrecht, Bisschopstad, Maastricht, Bisschopstad, niet. Dat heeft geduurd tot de Franse tijd, alvorens daar Joden mochten wonen. En de Joden die zich dus in de steden mochten vestigen, en konden zij lid worden van de gilde, omdat de gilde in die tijd eigenlijk toch een machtig instituut was. Ja, de gilde was dus een corporatie die zich dus ook de eigen leden zeer beschermde. En de Joden konden niet lid worden van de gilde. Dat betekende dus dat ze op nieuwe beroepen of nieuwe markten moesten ontginnen. En voor de Portugese Joden betekende dat die zich met name bezig gingen houden met de groothandel of financiers voor bijvoorbeeld de Oranjes. De veldtochten werden door de Portugese Joden gefinancierd. Maar de Hoogduitse Joden die gingen zich voornamelijk bezighouden met straathandel.
Meneer Lemmens, sinds 1800 liep het aantal nieuwkomers sterk terug. Er trokken zelfs mensen weg uit de Hollandse steden, omdat er werkeloosheid heerde. En ook op het platteland was de bevolking erg verarmd. Men ging op zoek eigenlijk dus naar werk in de industrie in de omliggende landen. Alleen Limburg vertoont in het begin van deze eeuw, dus eigenlijk in tegenstelling tot de rest van Nederland, een afwijkend beeld. Met de opkomst en de bloei van de mijnbouw kende Limburg een immigratiegolf. Kende Limburg dus in de eerste periode, deze eerste historische periode, geen immigratie? Jawel, natuurlijk. Dit kun je dus al zien aan die stadsoorkonde uit 1243. Daar waren dus al bepalingen opgenomen om de positie van de nieuwkomers te verzekeren. En stadsgroei is altijd afhankelijk van nieuwkomers. Soms van dichtbij, het dorp om de stad Sittard, maar soms ook van veraf. Dus uit Duitsland, Wallonië en gebieden uit Frankrijk kwamen nieuwe burgers naar de stad Sittard. Maar om van een grote golf te spreken van nieuwkomers in de stad Sittard, dan kun je eigenlijk alleen de Joden noemen die toch rond 1580 zich in de stad Sittard beginnen te vestigen. En we houden ook dan daarna 4 eeuwen lang onafgebroken Joodse aanwezigheid in de stad. En dus na de Tweede Wereldoorlog of tijdens de Tweede Wereldoorlog werd de Joodse populatie volledig weggevaagd. En werden na de Tweede Wereldoorlog jammer genoeg alle resten aan Joods leven uit de binnenstad verwijderd. Zoals synagoges en begraafplaatsen. En om nu even de band met Nederland, dus met Noord-Nederland eigenlijk te leggen. Wanneer maakte Limburg deel uit van de Nederlanden? Sowieso al de naam Limburg, die provincie, die bestaat feitelijk pas vanaf 1815. Als dus het Koninkrijk der Nederlanden wordt opgericht. En voor die tijd was Limburg verdeeld onder 18 verschillende heersers. En wanneer heeft Limburg dus eigenlijk sterke banden gekregen? Dus ook vanaf 1815, vanaf het ontstaan van de naam Limburg? Ja, het is een heel moeizaam proces geweest. De inbedding van de provincie Limburg in het Nederlands staatsbestel. Dus je hebt in die periode 1815-1830 is een Nederlandse periode. Het Koninkrijk der Verenigde Nederlanden. Maar in 1830 hebben we te maken met de Belgische afscheiding. En behalve Maastricht was de rest van de provincie Limburg sloot zich aan bij België. Dus tot 1839 was Sittard Belgisch. En daarna kun je dus eigenlijk zeggen, vanaf 1839 is formeel de provincie Limburg Nederlands. Maar het gevoel dat Sittard, Limburg bij Nederland hoort, dat heeft heel lang geduurd. En eigenlijk pas vanaf 1919 kun je zeggen dat de sterkste anti-Holland gevoelens geluwd waren. Dus het is allemaal nog heel recent als we het over de hele historie mogen uitspreiden. Zeker. Ja. En dan om terug te gaan naar de migratie, omdat we zeiden dat in Limburg dus eigenlijk er een uitzondering was door de mijnbouw. En wat in het begin van deze eeuw dus golven immigratie betrof. Ja, dat klopt. Omdat Limburg een vrij geringe populatie had en door die mijnbouw komen er relatief gezien ontzettend veel nieuwkomers. En dat is in vergelijking met de rest van Nederland uitzonderlijk. En uit welke landen komen deze nieuwkomers voornamelijk? Die eerste, want we hebben het dus over de mijnwerkers die dan komen. De eerste mijnwerkers kwamen vooral uit Slovenië, Tsjechoslowakije, andere Joegoslavische gebieden. En was daar ook een... Polen ook, ja. En was er een selectie, was er een zekere, omdat men kwam voor de mijnbouw, werd er een bepaalde selectie toegepast? Of waren er gronden, of ging men te werk op grond van bepaalde criteria? Ja, dat kun je toch wel stellen. Je moet zo zien, de mijnbouw in Limburg stond in de kinderschoenen. Dus in eerste instantie moesten de mijnwerkers die men aantrok, die moesten vakkundig zijn. En het liefst ook katholiek, dat was ook wel voornaam. En als derde bijzonderheid was dat men het liefst ook gezinnen had met vrij veel kinderen, omdat dat potentiële nieuwe mijnwerkers zouden opleveren. Ja.
En dan nog heel even, omdat dit toch een aparte periode dan is in het kader van de immigratiegeschiedenis gezien in heel Nederland, uw commentaar op enkele historische feiten. Met de bedoeling enkel om ze in een historische context te plaatsen. Het eerste feit betreft eigenlijk een uitspraak van Monseigneur Poels van Roermond. Hij zegt, de Limburgse mijnwerkers moeten zoveel mogelijk in hun eigen dorpen blijven wonen. Dat garandeert dat wij vrij blijven van vreemde smetten. Ja. Nou ja, de Limburgse elite rond 1910 die was enorm bevreesd voor de komst van duizenden buitenlandse arbeiders. Ja, en de buitenlanders die zouden geen goede katholieken zijn. En bovendien zouden ze besmet zijn met socialistische ideeën. Dus ze waren gewoon bang. Maar als we deze uitspraak van Monseigneur Poels dus eigenlijk plaatsen voor de Tweede Wereldoorlog, terwijl in Duitsland ook de opkomst van Hitler te zien was, wekt dit dan toch niet bepaalde gevoelens? Of streeft dat dan niet eigenlijk naar een zekere vorm van uitsluiting en het aanmoedigen van vooroordelen? Ja, dat is heel moeilijk om het te relateren aan de situatie in Duitsland. Het was natuurlijk wel zo, binnen het Nederlands kader van verzuiling was het helemaal niet vreemd om andersdenkenden of mensen van andere gebieden afkomstig, om die vrij hard aan te pakken of te verketteren, zodat de scheiding der geesten duidelijk was. Ja. Poels die wilde gewoon zijn eigen kudde bij elkaar houden. Dat was zijn achterliggende gedachte. Dus in die geest moeten we eigenlijk die uitspraak plaatsen, ja. En dan is er ook een tweede feit, is het oprichten van een speciale vakbond voor de Limburgse en katholieke mijnwerkers. En tegelijkertijd werd het hun verboden lid te worden van niet-kerkelijke goedgekeurde organisaties. Ja, daar geldt dus hetzelfde voor wat ik voorheen zei. Men was bevreesd voor die mensen en men wilde de eigen kudde bij elkaar houden. Ja, dus ook in het kader van die verzuiling van Nederland. Ja. En dat ging dus heel ver. Van de wieg tot het graf was men dus ingekaderd in katholieke organisaties. Ja. En dan een derde feit, de vakbonden, want we spraken al over de Limburgse katholieke mijnwerkers. De vakbonden maakten naderhand ook geen bezwaar tegen het bij voorrang op straat zetten van buitenlanders. Nee. Nou ja, de vakbond vroeger en eigenlijk ook nu nog steeds, die komt in eerste instantie op voor de meerderheid zittende oude leden. En als het economisch goed gaat, dan wil men misschien ook nog wel iets doen voor de nieuwkomers. Maar als het wat slechter gaat, die oude zittende leden, dat is waar zij voor opkomen. Ja. En dat was dus ook niet vreemd dat dus in de crisisjaren de buitenlanders als eerste ontslagen werden in de mijnen. Omdat de vakbonden op de eerste plaats de belangen van de Limburgers en Nederlanders behartigden. Ja. En dan gaan we nu even terug, dit was een aparte periode eigenlijk, naar de tweede historische periode eigenlijk landelijk gezien. En wat dat betrof begon een grote immigratiegolf na de Tweede Wereldoorlog. En de immigratiestromen van na de Tweede Wereldoorlog zouden we in zekere zin ook kunnen onderverdelen, net als in de eerste historische periode, 16e, 17e en 18e eeuw. Zou u daar iets over kunnen zeggen als we kijken naar de landen van herkomst? Ja, je kunt in principe een driedeling maken van de nieuwkomers die we dus na de Tweede Wereldoorlog in grote getalen binnen onze landsgrenzen krijgen. In de eerste periode, of mensen, die driedeling. Het eerste is natuurlijk het koloniale verleden van Nederland brengt met zich mee dat er grote groepen Indiërs en Molukkers kwamen. Rond 400.000 mensen tussen 1950 en 1960. Daarnaast hebben we te maken met Surinamers die iets voor de Surinaamse onafhankelijkheid al nattigheid voelden en naar Nederland kwamen. Het waren natuurlijk
rijksgenoten, mensen met een Nederlands paspoort. En ook daarna nog. Dus de economische nieuwkomers, en dan hebben we het vooral over de Marokkanen en de Turken. En de Marokkanen die kwamen dus ook in Limburg terecht toen er reeds sprake was van mijnsluiting. Dat was in 1965 en toen werd besloten om de mijnen te sluiten tot 1975. Maar voor de jonge Nederlandse werkkrachten, die gingen reeds snel op zoek naar een andere baan. En in die periode kon dat ook nog. En toen werden dus Marokkanen aangetrokken om ervoor te zorgen dat die mijnproductie en steenkoolproductie op geleidelijke manier afgebouwd kon worden. En daarna bleven velen hangen, maar velen werden daarna ook weer naar huis gestuurd. En dan hebben we dus nog de politieke vluchtelingen. Dat begint al vanaf 1956 met Hongaren, Tsjechen in 1968 en daarna de vele dictatoriale regimes die we hebben gekend in de wereld en nog steeds. Gezien de tijd moeten we afsluiten. En dan wilde ik beginnen aan onze laatste vraag. Die bestaat uit enkele vragen. Er bestonden vooroordelen tegen de immigranten uit de eerste historische periode, 16e, 17e en 18e eeuw, en tegen de immigranten in Limburg uit Europese landen van voor de Tweede Wereldoorlog. Verdwenen deze vooroordelen met de komst van migranten uit de derde wereld? Nee, zeker niet. Die vooroordelen die waren dus voor bepaalde immigranten in die eerste periode aanwezig, zigeuners en joden, gebaseerd op uiterlijk of religie. En ook met de komst van nieuwe immigranten na de Tweede Wereldoorlog, die veelal afkomstig waren uit andere culturen, ver weg van Nederland, met andere religieuze achtergronden, kun je toch stellen dat die vooroordelen nog steeds aanwezig zijn. Ondanks dat er meer overeenkomst was, zijn die vooroordelen toch gebleven? Ja. En dan, we hebben steeds gesproken over vooroordelen. Worden vooroordelen gevormd door een zekere projectie van een bepaald idee wat bestaat over personen? Of is het een historisch proces? Wat zou u daar... Nou, dus beide. Je kunt dat moeilijk scheiden. Vooroordelen zijn per definitie, dat zijn onjuiste voorstellingen. Het zijn projecties van onwetendheid en angsten. Van het onbekende, het vreemd zijn van de ander. En deze vinden veelal hun oorsprong in een zeer ver verwijderd verleden. Dus die groep mensen die bijvoorbeeld na de Tweede Wereldoorlog komen, die hebben te maken met stereotypen die stammen uit een zeer ver weg liggend koloniaal verleden, uit 17e, soms zelfs 16e eeuw. Dus, en dat blijft hangen, die verdwijnen niet. En mensen die denken dus in zwart-wit tegenstellingen. Wij tegenover zij, de gevestigden tegenover de buitenstaanders. En ik wil het dan aan de hand van een voorbeeld, een humoristisch voorbeeld, tussen aanhalingstekens duidelijk maken. Als Jantje of Pietje een tientje steelt, dan is hij een deugniet en dan is de kous daarmee af. Echter, als Sam of Mohammed een tientje steelt, dan is hij een vuile rotjood. Of is hij een vuile rot-Turk. En zijn alle Joden en zijn alle Turken of Marokkanen niet te vertrouwen. En dat noemen we dus racisme. Ja, wat voortkomt uit vooroordelen. Ja. En geschiedenis, dat kan dit beeld nuanceren en de onwetendheid ten opzichte van andere groepen wegnemen. En hierdoor kan die spiraal, onwetendheid, angst, verzet, vervolging, moord, die kan doorbroken worden. Als men bereid is te luisteren en bereid is om samen verder te leven. Dank u wel, meneer Lemmens.